Nou, voor wie mij nog niet kennen, ik ben Lisanne Haviga, ik ben assistant professor aan de TU Eindhoven. En mijn team heeft de afgelopen jaren gewerkt aan onder andere de ontwikkeling van de renovatieversneller en aan de ontwikkeling van een rekenkern voor de verduurzaming van bestaande woningen in opdracht van de Bouwagenda, het Ministerie van Binnenlandse Zaken en RVO. En in de context van de ontzorging gaat het om het best mogelijke maatwerk voor woningeigenaren. Nou, ik wil beginnen met de technische en economische kant, technisch-financiële kant van de energietransitie en de belangrijkste vragen die daar rondzingen. Waarom moet mijn woning naar 0 op de meter, naar label B? Is bouwisolatie genoeg of niet? Bij een warmtenet van een bepaalde temperatuur, hoe ver moet ik die woningen dan isoleren? Wat zijn kostenoptimale oplossingen? En hoe zit het dan met comfort en gezondheid van het binnenklimaat? En hoe gaat de bouw standaardiseren? Dan ga ik beginnen met een aantal wist-je-datjes die toelichten waarom dat nu onbeantwoord blijft, die vragen. En ik zou iedereen willen vragen om even mee te tellen voor jezelf hoe vaak je ja kan antwoorden op deze wist-je-datjes. Het zijn er in totaal 9. Hier komt ie. Wist je dat een energielabel bijna niks zegt over het isolatieniveau van een woning? Wist je dat de huidige rekenmethode, en daarmee bedoel ik dan de energielabelrekenmethode NTA 8800, die op dit moment veelal gebruikt worden voor renovatieadvies, daar helemaal niet voor ontwikkeld zijn om daar renovatieadvies op te baseren? Wist je dat de huidige rekenmethode rekenen met maandgemiddelden en niks zeggen over zomercomfort, wintercomfort, gezondheid van het binnenklimaat en piekbelasting van het elektriciteitsnet? Wist je dat deze methoden niet rekenen met gebruikersgedrag, maar met een gemiddelde gebruiker of sterk versimpelde correctiefactoren en daardoor energiegebruik na de renovatie heel slecht kunnen inschatten? Wist je dat de huidige rekenmethoden rekenen met een gemiddeld woningtype, terwijl de maatregelen die nodig zijn, zoals we hebben aangetoond in het proof of concept onderzoek voor RVO, heel sterk verschillen binnen één type? En wist je dat daarom een standaard, een jaarlijkse warmtevraag, zoals 50 of 70 kilowattuur per vierkant meter, dus ook bijna niks zegt over het isolatieniveau van een woning? Omdat het dus heel erg verschilt per woning hoe ver je zult moeten isoleren om die standaard te halen. Wist je dat we op deze manier het risico lopen om bewoners valse beloften en slecht advies te geven? Wist je dat bewoners nu tegenstrijdige adviezen krijgen en daardoor in onzekerheid en verwarring blijven? En dat dit leidt tot besluiteloosheid en dus tot vertraging van de energietransitie en die slechte adviezen ook tot afbreuk van draagvlak kunnen leiden? Er werd net al naar vernoemd, dit leidt tot heel veel niet-kunners. Dus de niet-kunners zijn eigenlijk al die mensen die nu niet weten wat ze moeten doen. Tot slot, als laatste wist je dat het beter kan en beter moet om de energietransitie te versnellen? Nou, ik ben natuurlijk razend benieuwd hoe vaak jullie hier ja hebben beantwoord. Ik kan helaas nu niet een rondje langs de tafel gaan om het verder toe te lichten. Maar ik ga nu uitleggen hoe het dan beter kan. We hebben daar een rekenkern voor ontwikkeld. Het doel van de rekenkern is om uniform en onafhankelijk advies te geven dat wel betrouwbaar is voor zowel particulieren als voor corporaties. Voor elke woning, voor elke gebruiker, voor elke warmtebron op wijkniveau een optimale oplossing op het gebied van kosten en kwaliteit. Nou, wat betekent dat feitelijk? We hebben betere modellen nodig die fijnmaziger kunnen rekenen. Daarom gaan die modellen van een maandelijks gemiddelde naar een uurlijks gemiddelde. Dat wordt ook wel dynamische modellen genoemd. Daardoor kan je dan zomer- en wintercomfort en gezondheid en ook gebruikersgedrag bijvoorbeeld wel meerekenen. En daarnaast gaan we naar parametrische modellen. En wat dat betekent is eigenlijk dat ze in staat zijn om heel veel combinaties door te rekenen. En dat is nodig als je voor elke warmtebron, voor elke gebruiker en voor elke woning renovatiemaatregelen die optimaal zijn wil kunnen definiëren. Nu hebben we vandaag graag de resultaten van een eerste versie van de rekenkern ontwikkelen. Die wordt ook wel de light versie genoemd. Ga ik presenteren, die wordt ook wel de light versie genoemd. Omdat de uiteindelijke rekenkern nog veel meer varianten door moet rekenen, maar we in deze fase die nog hebben moeten verwerken. In het kader van ontzorging is ons gevraagd namelijk om een rekenkern te ontwikkelen die uitgaat van standaard renovatiemaatregelen, die op wijkniveau kijkt naar een lage temperatuur en een middentemperatuur warmtenet en verschillende soorten en maten warmtepompen voor een all-electric oplossing meeneemt, die drie gebruikersprofielen van een familie
twee senioren en een alleenstaand werkende meerekent en die naar één woning kijkt. Om te kunnen aantonen hoe die rekenkern een specifieke bewoner gaat ontzorgen. Nou, dit is die ene woning in Weert. Het is een keuzeplanwoning. Lars en Felix zullen daar wellicht nog wat meer van laten zien. We hebben die woning gekozen omdat er dus heel veel van gebouwd zijn. De woning is relatief klein en compact en heeft externe zonwering. Ik wil nu dus alvast waarschuwen dat de resultaten die ik zo ga laten zien niet te generaliseren zijn voor rijwoningen uit dezelfde periode. Want zoals ik gezegd heb, dat verschilt nogal wat je moet doen per woning. Nou, nu wordt het ingewikkeld. Dus goed opletten allemaal. Ik hoop dat het in één keer te volgen is. Dit is nog te overzien, denk ik. Zo ziet een renovatieoplossing er ongeveer uit. Je hebt isolatie van je muur, van je dak, van je vloer, glastypes, luchtdichtheidsniveaus, ventilatiesystemen en warmteafgiftesystemen. En wat een parametrisch model doet, is die simuleert alle combinaties. Normaal gesproken zou hier nog een warmtebron naast staan. Maar ik ga nu even kijken of ik alvast even... Zou hier nog een warmtebron naast staan? Maar ik ga nu alleen de resultaten presenteren voor de all-electric warmtepomp voor een familie. Omdat ik anders zou het te lang duren om alle resultaten te presenteren. Dan ga je vervolgens voor al die oplossingen een prestatie doorrekenen op het gebied van zomercomfort, wintercomfort, CO2-uitstoot, warmtevraag en totale kosten. En bij die kosten wordt zowel de TCO over 30 jaar berekend als de investeringskosten. Gezond binnenklimaat staat hier nu niet bij, omdat we het ventilatiesysteem zo hebben ingesteld dat dat altijd gehaald wordt. Dus alle oplossingen hebben een gezond binnenklimaat. Nou, op deze prestatie-eisen kun je dan verschillende niveaus aangeven. En kun je vervolgens bijvoorbeeld op kosten en CO2 optimaliseren. Die niveaus die zijn nog te veranderen. We hebben nu één niveau gekozen. Je zou ook kunnen denken aan comfortklassen bijvoorbeeld. En we hebben nu ook vrij hoge ambities voor CO2-reductie en warmtevraagreductie gerealiseerd. Maar dat moet nog blijken of je dat nodig vindt. Of dat als je eenmaal aardgasvrij bent, je bijvoorbeeld maar alleen maar naar kosten zou willen kijken. Nou, hier staan de oplossingen die we nu hebben doorgerekend. Dus je ziet hier aan de linkerkant renovatieoplossingen. Dus dit is bijvoorbeeld vouwmuurisolatie met hogere niveaus RC-waardes. De dubbelglas, HR++-glas en driedubbelglas. Bijvoorbeeld mechanische ventilatiesystemen type C en gebalanceerde ventilatiesystemen D, de bestaande radiatoren en nieuwe radiatoren voor verwarming bijvoorbeeld. Nou, de eisen die we nu hebben gesteld zijn 200 uur maximaal 200 uur oververhitting voor zomercomfort, maximaal 100 uur onderkoeling. Daar hebben we ook van gekeken dat het dan maar een heel klein beetje onderkoeling is. CO2-reductie minimaal 90% over 30 jaar. En de warmtevraagreductie minimaal 80%. Voor de CO2-reductie hebben we rekening gehouden met dat de elektriciteitsnet en warmtenetten, de aanname is dat die tot 2050 energie-neutraal gemaakt zullen, CO2-neutraal gemaakt zullen worden. Dus dat neemt niet lineair af, die uitstoot. En bij de kosten hebben we rekening gehouden met energieprijsontwikkelingen, inflatie en rente en dus ook onderhoud meegenomen. Dus die warmtepomp wordt bijvoorbeeld 2 keer vervangen in de periode. Of 1 keer vervangen in de periode. Nou, dan gaan we nu de resultaten laten zien. Als je dat doorrekent, dan krijg je een prachtig kunstwerk aan oplossingen die zijn doorgerekend. Die dus overal over het spectrum van de prestaties terechtkomen. Als we daar de prestatie-eisen op loslaten, dan gaan er al een hele hoop oplossingen afvallen. Maar je houdt er toch nog best genoeg over. Bij de oplossingen die je overhoudt, ga je vervolgens op kosten optimaliseren. En heb je de optimale oplossing voor deze woning bepaald. Wat dat betekent voor deze woning, is dat je in dit geval de dak moet isoleren. Je moet je dak en je vloer wel isoleren, maar niet vergaan. Je moet wel naar HR++-glas en goede luchtdichtheid. En een gebalanceerd ventilatiesysteem. Maar dan zijn je bestaande radiatoren voldoende om de warmteafgifte te kunnen realiseren die nodig is. Dan haal je de criteria voor zomer- en wintercomfort. Reduceer je meer dan 95% van de CO2-reductie. En meer dan 80%, zo'n 84% van de warmtevraag. Je investering in je woning is zo'n 23.000 euro bij de renovatie. En over de totale kosten over 30 jaar zijn een van de laagste opties die we door hebben gerekend. En dat betekent ook dat je over 30 jaar, zelfs met het vervangen van je warmtepomp en onderhoud en dergelijke, deze investering van 23.000 euro terugverdient op je energierekening voor deze familie. Voor de alleenstaande gaat dat wat lastiger zijn.
Maar goed, wat als je dit advies nu niet had gehad? We hebben nu een goed advies gegeven op basis van al die criteria. Maar wat krijgen bewoners nu? Dan heb ik even 4 alternatieven op een rijtje gezet. Namelijk de energiebesparingsverkenner, 2 varianten daarvan. En de standaard en de streepwaardeopties doorgerekend. Als je naar de energiebesparingsverkenner, of naar de meer ambitieuze niveaus gaat kijken. Dan heb je niveau 4 van de standaarden en de streefwaarden en de energiebesparingsverkenner die specifiek voor aardgasvrije wijken is ontwikkeld. Dan zie je dat de investering meer dan 2 keer zo hoog is. En dat je van die zeg maar ruim 20.000 euro die je extra moet investeren, bijna niks op de energierekening terugverdient. Omdat de warmtevraag en CO2-reductie die daar extra mee gerealiseerd wordt, maar vrij beperkt is. Ook zie je dat de standaard en streefwaarde niveau 4 zomercomfortproblemen oplevert. En dat is al met het huidige klimaat, dus dat wordt alleen nog maar erger. En dat die andere oplossing ook in de zomer net niet tot problemen leidt, maar toch ook niet goed is. Als je dan gaat kijken naar de oplossingen die minder ver gaan, dus dan heb je standaard en streefwaarde niveau 3 en de energiebesparingsverkenner standaard. En daar hebben we dan even 2 varianten doorgerekend, want daar stond niet duidelijk in aangegeven of je de radiatoren moest vervangen. Nou, als je dat niet doet, dan krijg je hem in de winter niet warm. Dus dat lijkt me niet verstandig. Over 30 jaar zijn deze oplossingen niet heel veel duurder of goedkoper dan de optimale oplossing. Maar je ziet dat ze veel meer CO2 en warmtevraag hebben. CO2-uitstoot en warmtevraag. En dat ook standaard en streefwaarde niveau 3 eigenlijk niet aan onze zomercomfortcriteria voldoet. En die hadden we dus afgewezen. Wat betekent dit nu? Dat betekent dus dat het huidige advies eigenlijk best wel ver af zit van de optimale oplossing. En ook best wel heel erg varieert, wat dus leidt tot verwarring. En heel vaak niet voldoet aan de gestelde comfort-eisen die het model meerekent. Nou, de samenvatting van de uitkomsten voor deze woning in totaal. Dan heb je dus voor warmtenetten, gebruiksprofielen, heb je dat voor alle optimale oplossingen realiseren we een 94-95% CO2-reductie. Een 80-95% warmtevraagreductie voor investeringskosten van 19.500 tot 25.500 euro. Ik wil erbij zeggen dat dit dus een kleine compacte woning is en niet te generaliseren is. Maar voor deze woning schept dat heel veel zekerheid en vertrouwen in plaats van die verwarring en onzekerheid. En het is dus het beste maatwerk op het gebied van kosten en kwaliteit, wat het draagvlak en handelingsperspectief voor de woning vergroot. Nou, ik hoop dat ik jullie allemaal nog heb. Wat is er dan voor nodig om dit voor heel Nederland te doen? Want we hebben nu dus 1 woning doorgerekend. We kunnen dit ook voor alle woningen van Nederland doen. Als we dat mogen doorontwikkelen de komende periode. Dat doen we dan parametrisch. Waarbij we, net zoals we nu heel veel renovatievarianten hebben doorgerekend. Dat ook doen voor de verschillen tussen woningen en de verschillen tussen bewoners. Want we hebben nu maar een paar bewonersprofielen doorgerekend. Dan kunnen we dus die onzekerheid en verwarring voor heel Nederland wegnemen. Maar hoe gaat dan de bouwstand industrialiseren? Nou, als we dat voor alle woningen hebben gedaan, dan kunnen we met de uitkomsten terugrekenen naar een woningclassificatie waarop je gebundeld kunt aanbesteden. Dus clusters kunt creëren van woningen die dezelfde optimale oplossingen hebben. Waardoor er balans tussen maatwerk op woningniveau en een breder uitrolbereik op de woningvoorraad ontstaat. Waarmee de industrie kan standaardiseren en industrialiseren, wat moet leiden tot verdere. Ik snap dat er heel veel vragen zullen zijn. Want dit is lastig uit te leggen in 10 minuten. Ik kan nog een uur doorgaan. Er is nu helaas geen tijd voor, maar voel je altijd vrij om mij te mailen of te bellen.